Joehoe, Valk! Hey, hallo. Goeie. Hallo. Kom erin. Taarten van Triater. Waar bakken we joet? Ik ben even een taart ontmeisje voor Riek Landman. Dat is een van de oprichters van Triater, 60 juli. Want we hebben jubileum, dus dat is wel een taartwuddig. Waarom maken ze de taart van Riek? Ja, Riek, het is wel heel bijzonder ijs, want doet wij onderzoek naar van hoe is dit nou te staan aan Triater. Toen kwamen we erachter dat een van de oprichters van Triater nog leeft. Dus ik dacht, dit moeten we winnen om haar te bedanken. Hopla. Hoe schucht het jubileum hier van Triater de Vierder uit? Nou ja, we hebben een heel vol programma. We hebben allerhande activiteiten. Zo even op de site van Triater dat je hem dat leuk vindt. Maar het wichtigste vind ik zelfs is dat... hoe werkt dit? Ah ja, zo. Het wichtigste vind ik zelfs dat we waarom joggen. Dus dat we echt zien kunnen naar waar komen we bij. En dat doen we met een heel mooi boek. Over 60 jaar Triater. Maar ook met een eenaktenfestival. Waarin we geerwerkje met een heel soort amateurs in Friesland. Liek als Triater ooit begonnen is. Goedemiddag. Goedemiddag. Mevrouw Landman. Ja. Mag ik er even in komen met een taart van jou? Van Triater. Zeker, ja. Van Triater, zeker. Nou Riek, ik heb hier een taart, mijnom. Speciaal zelfs bakt. Zelfs bakt. Ja, zeg eens even. En ik wil hem heel graag met een stukje ervan opeten. Omdat jou een van de oprichters binnen van Triater. Kunnen jou eens nog eens meenemen naar het begin van Triater? En hoe is de naam Triater ontstaan? En zo, wij waren met z'n drieën, hè. En wij in drieën zeldschappen. De Jonpraters en Roel Nijboer, het zeldschap Roel Nijboer en het zeldschap Riek Landman. En deze poster, dit is dus dit is het eerste stuk dat Triater Ja, spelen en het had. moest zo goed kijken dat het is maken op 2 tekenbladen. Jo, ga ik nog spelen met Joop Wittermans, Ja, begreep ja. ik. Ja, schitterend. Joop Witterman zijn eerste keer. Hij kwam uit een echt toneelgezin. En zo Joop hier, letter bleek ik, de lach aan de kont. Ja, dat weer een stuk wat zo inspirerend weer. Dat het voor ons ongelooflijk prachtig weer dat we het spelen mochten. Ja, het is wel echt bijzonder, want het is echt net vanzelfsprekend dat Triater er nou nog is, hè? Het had net altijd makkelijk geweest. Nee, het had net altijd makkelijk geweest. Nou, er kwam toen wel gauwachtig, toen wij Ingeborg speelden, kwam er wel subsidie los. Maar dan net zo volle dat we zeggen gewoon, nou, we moeten ook een decorbusje hebben, bijvoorbeeld. Dat soort uitgaven, nou, dat schreeuwde door de protters. Dat weer niks. Nee, je moet het net te grut denken, hè. Wij zijn geen Amsterdam, nee. Sis het maar eerlijk, of het wat is. Of ik mijn best dien ha. Ja, verrukkelijk. Ja? Ja, Nou, heerlijk. mooi. Heerlijk. En is er uit al die jaren een voorstelling die jou het mooiste vinden? Ja, dat is moeilijk te zeggen, want het is eigenaardig als een voorstelling speelt, daar begint van te houden. Hè? Dat wordt die eigen, en dus dan letterlijk is eigenlijk niet meer de karmaatje voor dat weer de mooiste. West met de beste, dat is op dat stuit 4 uur de mooiste. Ja. Het is misschien heel nuver, maar ik hier dus lezen over de oprichters van Triater. En ik dacht altijd dat Riek Landman een man was. Dus ik vond het echt een hele leuke verrassing dat jou een vrouw binnen en dat een oprichter echt een vrouw wezen. Ja. Dat het doelvrouwje wien die ik word wonen. Precies. En dat trots zetten. Nou, laten we daar even op proosten. Dat vind ik een goede aanleiding om te proosten. Ik kijk. Nou, tjoch. Heel erg bedankt. Ja.